Dit zijn de mensen van de toekomst. Deze jongeren worden klaargestoomd om straks de banenmarkt op te gaan. En dan wil je natuurlijk wel dat ze alle basiscapaciteiten in elk geval beheersen. Analfabeet. Weet iemand wat analfabeet is? Vretemoen wie het tiert voor een literair moaasbrachtje voor een leerling van het Dalton Dokkum. Het is een moment met een duidelijk doel. Kinderen enthousiasmeren voor het lezen en dat kan op verschillende manieren. Vandaag is Euze op bezoek. Nou ja, heel bekend natuurlijk van allerlei programma's, de geknipte gast onder andere. Dus op die manier proberen we leerlingen inderdaad te stimuleren, maar ook met andere workshops die hier gehouden worden. Het combineren van een literair evenement en een moaasbrachtje is een bewuste keuze. Een hele andere insteek natuurlijk. En dan gewoon een schrijversbezoek, wat ook vaak georganiseerd wordt. Maar dit is echt een evenement. En in combinatie met de literaire avond, de literaire dis die we ook altijd organiseren, is dit natuurlijk een fantastische gelegenheid. Even een hele unieke kans om het op deze manier te doen. Nevens Krouwer en gastspreker Euskan Akjol binnen evenementen liek als dit tiergewichtig. Mijn indruk was dat het broodnodig is dat wij schrijvers, maar ook docenten gaan vertellen dat het heel belangrijk is om jonge mensen duidelijk te maken dat lezen van boeken waardevol is voor een ontwikkeling. Dus ik denk dat het heel goed is dat dit wordt georganiseerd. De meningen oerlasten binnen wisselend onder de leerling. Lees je zelf wel veel boeken? Nee. En waarom niet? Omdat ik niet leuke boeken thuis heb en het vind ik eigenlijk best wel saai. Lezen jullie zelf veel boeken? Ja. Wat is er zo leuk aan? De fantasy, ik vind het leuk om gewoon aan andere dingen te denken en ik vind het gewoon leuk om te lezen. En jullie? Ja, ik lees ook wel. Dat je in een andere wereld kan zitten, dat je dat kan inbeelden. Ja, je zit er ook helemaal in, dus je hebt er zelf ook gewoon zo'n beeld van wat je leest, zeg maar. Wie vindt lezen echt leuk en doet ook vrijwillig thuis? Gewoon eerlijk zijn, wederom, ga niks vragen. Ja, oké, dat zijn er een stuk of 8. Bij de vraag wie leest er wel gingen er niet heel veel vingers omhoog. Ja, wat zegt dat? Nou, het zegt mij meer dat 80-90% een hekel heeft aan lezen. Dat zegt mij dat er een enorme uitdaging is voor docenten, ouders, schrijvers, iedereen in de culturele sector. Want als ze niet meer gaan lezen en ook niet meer kunnen schrijven, dan hebben zij niet alleen een probleem, maar dan hebben wij als land een probleem.